Hallo vrolijke vrienden, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video op mijn kanaal. Ik ben zoals gewoonlijk nog steeds Peter de Hout en ik heb hier weer bij me Suus! Vandaag hebben we weer een leuke challenge voor je. Suus, wat is het? Ballonnenroulade. Ja, bij wie knalt de ballon en is de pineut? Ik natuurlijk. Ik hoop het. Nou. Vul een ballon met bijvoorbeeld confetti, meel, snoepjes of gebruik een waterballon. Plaats deze in de ronde houder van het pistool. Houd het pistool boven iemands hoofd. Laat het pistool en haal de trekker over. Klap de ballon niet, dan heb je geluk. Oh my god. Okay. Dit is echt weer zo'n zenuwslopend spel. Ja, en ook echt weer typisch ons. Ja, echt hè. Ik hou ervan, ik vind het zo leuk. We hebben hier één ballon liggen, we gaan het gewoon één van de één doen. Wie de hoogste kaart trekt, moet beginnen. Woe! En nou? En nou? Oeh ja, daar zit een punt in hè. Peter, we gaan de ballon vullen met onze eigen meegebrachte dingen. Wat heb jij bij je? Ik heb voor erin confetti. Ik heb nu al spijt van het opruimen zo meteen. Echt, dat was het eerste wat ik dacht van, oh nee. Maar ik vind het wel leuk om confetti erin te doen. Alleen, ja, het wordt dadelijk wel weer flink opruimen. Ik denk als je het in slow motion af laat gaan, dat het wel één groot feest. Ja, het is nu al over de tafel liggen in het gaan. Oh, deze rotzooi vind ik volgend jaar mij nog steeds. Wat heb jij van mij? Bij mij kan het nooit vies genoeg. Ik heb gekozen voor meel. Oh, jij helpt me wel met opruimen zo meteen. Denk je? Witte tarwebloem. Ik heb nu alweer spijt. Anders ik wel. Gaan we eerst beginnen met vullen? Ja. Oké. Ik denk dat ik hem eerst moet opblazen en dan het trechtertje past erin, of niet? Ja. Oké, die trechter erin. Oh ja, dit inderdaad. Een leuk ontsnap hier. Ja, ik heb hem. Oei, oei, oei. Hoe gaan we dit nou doorkrijgen? Is er wat überhaupt wat in? Nee! Oh! Hoe gaan we dit doen, zus? Ja? Ah, is het dik of zo? Oh, wat? Waar gaat het? Ja, je moet gewoon rammelen. Ik heb een idee. Schud het erin. Ja! Meer! En ik denk dat we de meel gewoon zo kunnen doen, via het trechtertje. Dat denk ik ook. Want het is best veel al, hè? Het is best zeker veel. Oh, oh god, ja, nou. Why? Sorry. Mijn vingers zitten klem. De meel. Oh, wat een rotzooi. Dat ga ik heel voorzichtig doen, zegt ze ook. 5 uur later. Nee, niks gebeurd. Kijk eens, het gaat erin hoor. Oh. Ga je nu echt water erin doen? Jazeker, een beetje. Ja. Zo, en dan moet hij daar erop liggen. Oh, perfect deze. Ja, super. Oké, nou, trek maar een kaart, zal ik zeggen. Ah, dat ding ging af. Ik deed niks. Oeh. Koning. Koning, een 4, jij begint. Nee, bij jou of bij mij? Ik ben jou natuurlijk. Dat is zo spannend. Dit is echt kijk. Dit is echt serieus zo zenuwslopend. Ik voel gewoon dat ik het kan worden. Oh nee, dat vind ik echt niet leuk nu. Oeh, het maakt wel een heel vreemd geluid nu. Hij is geladen, ik voel dat. Dit kan niet. Dit kan niet. Ik hou me vast. Ik word helemaal gek. Ik dacht, dit is hem, dacht ik. Die heeft echt een dik magazijn of zo, ik weet het niet. Ik vertrouw het niet meer. 25 klikbeurten verder dachten we toch van, ik denk niet dat hij het doet. Ik geloof het ook niet. Was weer goedkoop spul. Nou ja, er zit wel een pinnetje in, hebben we gezien. Maar ja, die prikt niet door de ballon heen. Dus we hebben een paar keer gekeken en hij prikt hem wel aan. Hoe gaan we het oplossen, Suus? Ik zeg, we trekken een nieuwe kaart. Ik heb boer. Oh! Ik mag hem bij jou kapot maken. Ik zou zeggen, geniet van. Oh, dat is gewoon.
We zijn gewoon paars. Mijn haar. Mijn jurk. Oh, wie gaat dit nou weer opruimen? Jouw kaartspel. En een beetje. Dat wilde ik ook eigenlijk niet doen. Oh. Dat wilde ik ook eigenlijk niet doen, maar dat was eigenlijk, ik zag dat jij het ging en wilde doen. Oh. Am oude heer, dit echt wat ik nu maar op me zie in mijn huis, echt. Zo erg is het nog nooit geweest. Ik ken niet meer. We hadden wel allebei dezelfde insteek. Ik zag jou daarna grijpen. Oh, dit kan niet. Hoe krijgen we dit ooit nog schoon, Suus? Ik heb zo'n buikpijn van de lachen. Oh. Dit hebben we nog nooit meegemaakt. Nee, dit is niet meer goed. Dit valt gewoon niet op te ruimen. Die Michael Kors. Dat zijn de Michael Kors. Uit China. Hoe gaan we dit ooit opruimen? Je ziet het. Oh, sluit de video maar af, Suus. Ik zie nog niks van doordat ik alleen maar bloem in mijn ogen heb. Oh, kijk dit als. Afsluiten. Oh mijn god. Ik kan echt niet meer kijken. Oh, die muur. Oh, dat ziet hier uit. Tot de volgende keer. Doei. Vergeet vooral niet te abonneren. Duimpje omhoog, doen het belletje aan te klikken. Dit doen we voor jullie, hè mensen. Doei.